Kandidaat nummer 1 is Ruud Meulen uit Wiert. 24 jaar jong en lid van vastelovensvereniging De Remmels. Adjudant, getuige bij de Boerenbroelef, helpen met de optocht. Ruud is van alle meer te toes. Hij heeft zelfs samen met zijn vrienden een eigen vastelovensvereniging opgericht. Vastelovens voor mij is 4 stappen straat met jong en oud, de optocht lopen bij de rockstekers en de werkerskip en 4 stappen rug. Vind jij dat Ruud Meulen de vastelovensvierder van het jaar moet weren? Bel dan 0909 1234 en toets 01 of sms VV01 naar nummer 4422. De tweede kandidaat is de 4 keer 11-jarige Peter Linse uit Obicht. Hij is oud-prins en bestuurslid van de Reube. Men zegt dat zonder het enthousiasme en doorzettingsvermogen van Peter er geen vastelovend meer zou zien in Obicht. Vastelovend betekent voor mij alles. Het is net mijn dagelijks werk een enorme uitlaatklep waar ik helemaal in kan vinden. Samen met mijn gezin. En trots dat ik dit in de gemeenschap Obicht samen met mijn bestuur samen wil organiseren. Moet Peter Linse de vastelovensvierder van het jaar weren? Bel dan 0909 1234 en toets 02 of sms VV02 naar nummer 4422. De derde kandidaat is Annemie van Dorst. Ze komt uit Einighausen en is 46 jaar. Glitter, glamour en chique schmink. Annemie hult van een kleurrijke vastelovend. Vastelovend betekent voor mij om samen met heel veel vrienden veel plezier te maken. Het liefste van de donderdag voor de vastelovend tot als je gewoon zegt veel plezier maken. Alaaf. Wilt jij dat Annemie van Dorst vastelovensvierder van het jaar wordt? Bel dan 0909 1234 en toets 03 of sms VV03 naar nummer 4422. Rob Bakkes is 40 jaar en komt uit Zusteren. Zijn grote passie is liedjes schrijven voor het LVK of de zittingen. Voor de optocht moet alles wieken. Door moet en zou hij en mij doen. Ik sloop met de vastelovend. Ik sta er met op. Ik denk er de hele dag aan. Ik doe er de hele dag vastelovend. Als Rob Bakkes de vastelovensvierder van het jaar moet weren, bel dan 0909 1234 en toets 04 of sms VV04 naar nummer 4422. De 29-jarige Roel Giele uit Horst is onze 5e kandidaat. Iedereen uit Horst en omstreken kent deze kuus van de Dreumels. Op de 11e van de 11e regelt hij de bussen vanuit Horst naar Maastricht. Ook organiseert hij een zomercarnaval in Horst. Want een gans jaar wachten, dat duurt hem te lang. Waar ik ook ben, of het nou in Maastricht is of in het noorden bij ons bij de Dreumels, vastelovensvierd zit in het bloot. Vindt jij dat de titel vastelovensvierder van het jaar toekomt aan de Roel Giele? Bel dan 0909 1234 en toets 05 of sms VV05 naar nummer 4422. Maurice Verheij uit Maastricht is 51 jaar. Samen met zijn familie is hij de ganse vastelovend bezig met elke loeten en gewoon ze helemaal op in een rol. Maurice ziet zichzelf niet zozeer als een vastelovensvierder, maar als een echte vastelovensgek. Vastelovensvier voor mij is met een oude lomal aan en een muts op van mij meer. En een hoop oude kloeten uithalen en dan na 3 dagen zeggen van wat heb ik nou eigenlijk metgemaakt, maar wel een hoop plezier gehad. Als Maurice Verheij volgens u de vastelovensvierder van het jaar moet weren, bel dan 0909 1234 en toets 06 of sms VV06 naar nummer 4422. Kandidaat nummer 7 komt uit Amsterrade. Wendy Nooyen. Het vastelovend vieren zit bij de 34-jarige Wendy in de genen. Want uw man is met de vastelovend geboren. Bekjes maken en de optocht meedoen, liedjes zingen. Voor Wendy is het vierste lachen en genieten het ganse jaar. En overal in meedoen, het liedjesgekoor, het LVK, de boetezittingen, de optocht. En dat hier met de vriend uit Oostro. Top! Is Wendy Nooyen een carnavalsvierder van het jaar? Bel dan 0909 1234 en toets 07. Of sms VV07 naar nummer 4422. Desiree Hinze uit Remung is 3 keer 11 jaar jong en onze 8e kandidaat. Toen ze in 89 jeugdprinses wordt, was er vastelovenslot bezegeld. Desiree geeft les aan allochtone kinger. En die moeten er met de vastelovend oog aan gluiven. Vastelovend is voor jong en oud, van maakt niet uit van waar voor afkomst en het is samen met één. Vind jij dat Desiree Hinze de titel vastelovensvierder van het jaar verdient? Bel dan 0909 1234 en toets 08 of sms VV08 naar nummer 4422. Kandidaat nummer 9 is de 36-jarige Ria Baatse uit Kelpen-Oler.
Zomers zit zij in Frankrijk met pen en papier in het zonnetje liedjes te schrijven. Ria is vooral voor de gezelligheid bij de harmonie, maar het liefst staat ze op het podium te zingen. Gans Limburg steekt op de kop. Wij maken er een fantastische vastelovend van. Hier gaat het gebeuren, in Limburg. Verdient Ria Baatse de titel vastelovensvierder van het jaar? Bel dan 0909 1234592 en toets 09 of sms VV 09 0 4422. Als laatste hebben we Henriette Jansen. Ze is 48 jaar en komt uit Nut. Vanaf de 11e van de 11e slijt haar hertje alleen nog maar vastelovensmelodieën. Ze is lid van 2 vastelovensgroepen en verzint ook door de pekskesveur. De vastelovend, dat is voor mij het gevoel om samen met Angerlu het plezier te maken, lol te hebben, te dansen, te chansen. En ja, dat is gewoon, het zit hier in die hart. Is Henriette Jansen volgens ook de vastelovensvierder van het jaar? Bel dan 0909 1234592 en toets nummer 10. Of sms VV 10 naar nummer 4422.